De provincie Gelderland gaat de brug over de Linge vervangen. Naar verwachting zijn de sloop en wederopbouw in december van dit jaar gereed. De huidige brug wordt in delen gesloopt. Vervolgens wordt, ook weer in delen, een geheel nieuwe brug gerealiseerd. Deze werkzaamheden kunnen niet uitgevoerd worden zonder verkeershinder. De voorbereidende werkzaamheden, zoals het verleggen van kabels en leidingen, starten al deze maand.